Nou, we komen zo de Alpha Grande tegen. Flink eiland. Eerste keer, Krekerak. Ja, de allereerste keer Krekerak. Ja, met deze dan. We zijn in Antwerpen. voor jouw bekende plekken. Ja. Dat voorzag hij dan allemaal van stookolie. Inmiddels niet meer natuurlijk. Inmiddels zitten wij met de tankvaart in het transport. Ja, we hebben hier ook nieuwe kanalen, hè? Want we zitten nu in sector Polder, kanaal 2. Oh, ja. Goedemorgen deze morgen, het is mooi weer. Het is schitterend weer. We liggen nog bij de Volkrak en we gaan vertrekken. Ik heb gisteravond even een reisvoorbereiding gemaakt. Dan ben ik hier. Even alle kanalen opgeschreven. Dan komen we dadelijk Antwerpen binnen. En dan moeten we een heel bochtje maken. Door het Aziadok en door het Houtdok. En door de Londonbrug. En dan ja, zijn we in Antwerpen. Dus we gaan los. Goedemorgen deze morgen. We gaan er vandoor. Oh, ja, ik was nog aan het werk. Ja, we gaan er vandoor. Ik heb, Ja. moet ik nog helpen? Ja, we gaan los. Ah, we gaan los. Nou, we gaan los. Even het touwplekje geven dat je niet struikelt onderweg. Dat doe ik nooit, hè. Ik ruim altijd mijn touw op. Ja. Dus Ja, helemaal mooi. We gaan varen. Eerst op de stuurman. Latas. Nou, we zijn los. Los. En we gaan er vandoor. Off we go. Nou, we zijn er vandoor. Ik heb één motor vooruit, één achteruit. Dan gaat hij zelf rond. Maar maar lukt. Another day with the sunny sky. Trying to light my way, but I'd rather be in the dark. I feel all the romance in the stars, surrounded by the universe with the moon and Mars. I feel it. Will you stay with me under the moonlight? We'll be magical as we dream. You won't know till you try. We lopen lekker. Hier komen nog tegenliggers aan. Die heb ik deze kaart ook. En hier aan stuurboord krijg je een jachthaven. Ik zou niet weten hoe die jachthaven heet. Weet jij het? Zet het even in de comments. Dan eens even een beetje buiten lopen. Hier die jachthaven. Weet jij het? Zet het even in de comments. We lopen lekker. Echt lekker. Dus we lopen een kilometer of 18, 19. En dan gaan we straks het kanaal in. Ja, ik knijp een beetje met mijn ogen, want het is nogal zonnig. I will find you in the morning, sunlight draped across your face. You are smiling from the moment the breath within your lungs escapes. You say someday we will wake up and the memories will all but fade. Nou, hier krijgen we het Rijnschelderkanaal. Een beetje oversteken
Dan varen we het kanaal in. In this moment we're together, and nothing can erase this day. Oh, the coffee's on the counter, and the news is banging on the door. Nou, we gaan hier het kanaal in. Hier komt er nog eentje uit. En hier kom ik er eentje tegen. En dan zijn we op het Rijn-Schelde-kanaal. Nou, dat gaat helemaal goed. En hier ook. Midst of these distractions, it's the silence that's worth fighting for. So we turn off all the noise and embrace the warmth the other saves. 'Cause in this moment we're together, and nothing can erase this day. Nou, de eerste brug hebben we gehad op het kanaal en ja, we lopen nog steeds lekker door. We lopen bijna 19 kilometer. We komen straks wat tegenliggers tegen. Ja, we hebben wel een paar hele mooie dagen uitgekozen om te varen. Het is wel mooi weer. Dus helemaal goed. Nou, we komen zo de Alfa Grande tegen. Dat is een flink eiland. Maar even een stukje kijken of ik een beetje een shotje kan maken. Nou, die is wel lekker groot. Even kijken. Nog staan of zo? Nee hoor. Nee. Alfa Grande, flink eiland, heel hoog, 4 meter diep, flinke hut. We zitten bij de brug van Tholen. Hier heb je de brug en hier heb je de haven van Tholen. Hele leuke haven, leuke jachthaven. Maar daar zijn we al geweest, dus kijk deze vlog even terug. Ik zal het nummer even eronder zetten. En voorbij Tholen krijgen we de Kriekrak. Dus op naar de sluis.
zijn bijna bij de Krekerak. We lopen hier de Aquila voorbij. En dan nog een klein stukje verder en dan gaan we eens even melden. Kanaal 20. Nou, we zijn er bijna voorbij. De Aquila. Nou, we zijn bij de sluis. We gaan de sluis in. Maar achter de California naar binnen. Zo, we liggen in de sluis. Houd je vast. De Krekerak. Eerste keer. Ja, maak nog even een foto. Oh ja. Nou, er komt er nog eentje bij. De Aquila komt erbij, die zijn we net voorbij gelopen. En helemaal mooi. Hè? Eerste keer, Krekerak. Ja, de allereerste keer Krekerak. Ja, met deze dan. Nee, met die andere zijn we hier ook nog nooit geweest. De Gibraltar. Ja, de Gibraltar wel, elke dag. Elke dag. Keken geneesmiddag vanuit zoei. Koffie, eten, weet ik. Dat is wel apart, hè? Ja, ik vind het wel een beetje. Achter gewoon Gibraltar. Ja, toch? Nou, helemaal mooi. Ja, ik vind het helemaal leuk. En Wel, ja, wat een weer. Nou hè, het is echt, het lijkt wel zomer. Normaal, ja. Hey, ik heb leuk. Oh. Wat? Je hebt een dingetje? Ja, ik heb een vlag. Oh, je hebt een vlag, ja? Die is te koop. Ja. Die kunnen ze bestellen bij jou, hè? Ja, het is weer, het vlagseizoen is weer begonnen. Ja. En misschien staat die wel op de website van ons. Ja, als het goed is wel. Maar op de website. Dus www.enjoylife.eu. Ja, want we hebben ook natuurlijk een nieuw e-mailadres. Ik zal het er nog even onder zetten. Ja. Ga even kijken. Ja, daar komt Aquila. Oh, mooi. Dit zijn alle boten. Ja. It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. With every field and rising sea, can hear the sounds of all, and with every change we'll always be where hope's not lost but found.
hands, it is all in our hands. And we know the change will surely come. Baby, one more trip around the sun. But we'll gather here where land meets sea, where we can be as one. And we know the change will surely come. Baby, one more trip around the sun, and we'll gather here where land meets sea, where we can be as one. It is all in our hands, and we know the change will surely come. This life of time, it can be. It's all in our hands. It is all in our hands. Nou, we zijn bijna in Antwerpen. Wij zitten hier bij de Noordlandbrug. En dan gaan we rechtsaf. Dan komen we in de B3. En hier als stuurwoord die grote pijpen, dat is de BASF. Zo even melden op kanaal 2. De havencoördinatie. Dan even de gegevens doorgeven waar we naartoe gaan. En dan komt het helemaal goed. Lekker de gang erin. We lopen 19 kilometer. Dus prima. Nou, we gaan hier het hoekje op. De stuurboord uit. De Noordlandbrug. En hier aan het bakboord zijn ze allemaal nieuwe steigers aan het bouwen voor de binnenvaart. Dan ja, hebben ze geen last van die binnenvaart in de stad. Of aan de graskant bij de Zandvliet. Ja. Zo werkt dat. Alles moet de stad uit. Maar hier hebben we de brug. Nou, ga even naar buiten. We zijn in Antwerpen. voor jouw bekende plek, hè? Ja. Dus ga eens even kijken. Ga de deur open doen. Zo. Ja, even voorzichtig. Nou, er staan allemaal schepen aan het stuurboord in de wacht en vooruit. Alleen maar industrie. Nou. Kijk. Enjoy life. Kijk, en dan zie je, nou die. Volgens mij kennen jullie die wel. Daar achter mij. Hier, de pijpen van. Klinkt een beetje raar. Maar de stookuitlaatpijpen van Antwerpen. Die zie je natuurlijk ook als je in de auto bent. Nou, de directeur achter het roer. Ja. Maar industrie. Voor ons natuurlijk wel een soort bekend terrein. Erik heeft hier echt jaren gevaren. Sluizen gepakt, gelegen, gewacht, gebunkerd. Hier ben je aan heel wat schepen aan de zijkant gehangen hoor, om te bunkeren. Bijvoorbeeld zo'n, daar zie je zo'n Star, een oranje. Noem wat, zo'n zeeboot erin die dan naast. En eigenlijk alles wat je daar ziet, dat voorzag hij dan allemaal van stookolie.
inmiddels niet meer natuurlijk. Inmiddels zitten wij met de tankvaart in het transport. Dan ga je naar terminals, volle bakken laden en weer lossen. Maar dit is allemaal wel... Ook hier zijn die mannen natuurlijk vaak te vinden van de Gibraltar. Ja, dan gaan we de sluis in, hè, hier. Dat is ook een van de vele sluizen. Zandvlietsluis, Berendrechtsluis. En waar de mannen heel vaak bivakeren is hier. En dan liggen ze aan de wacht. Dat is bij Stabroek. En nou, nog niet zo heel lang geleden heb ik Erik daar nog van boord gehaald. Was hij met Johan meegegaan voor een tochtje. Ik hoor dan nu alweer dat deze kant ook weer opgegeven wordt als wachtplaatsenkant. Want achter de bebossing zijn allemaal woningen. En ik denk dat ze het wel prima vinden met al die binnenvaart. Dus ze gaan straks verplaatst worden. We krijgen weer palen. Op een of andere manier mogen de binnenvaart mensen niet van boord. Hoewel er toch wel best een belangrijk beroep is. En toch een groot deel van transport. Ik denk het grootste eigenlijk qua volume van over de weg. We hebben het wegtransport via de trein. Via het spoor, dat is natuurlijk ook wel heel erg booming. Maar ja, het water is toch wel een groot gedeelte, maar toch moeten ze hier weg. Dus dit is straks weer history. En dan gaan ze naar Palen toe. Nou, hier is dan de sluis. Nou, en we zijn net voorbij, hè, bij die lampjes daar. Ik denk, die ligt ook in de wacht om er doorheen te gaan. Je ziet het hier, hè. Dit is de sluis. En wij gaan, ik denk, die kant op. Aan het Willemsdok. Willemsdok. Ja, het loopt eigenlijk toch wel erg wel prima, denk ik. Dikke prima. Mooi, hè? Het er wel gaaf uit. Eens even bij de baas kijken. Ja, ik ben net opgeroepen Oh, oké. dat de hele grote zeevaart uitkomt. En dan even rustig aan moeten doen. Ja. Want die houdt de hele rivier, het hele kanaal bezet. Is dat die CMA of niet? CMA, ja. Flink Die grote muur die daar in de verte... Ja, dan heb je hier ook nieuwe kanalen, hè, want we zitten nu in sector Polder, kanaal 2. Oh, ja. Bij de Lillobrug. Dit had je al gedaan, hier is jouw... Bij de Lillobrug moeten we naar kanaal 22, sector Donk. Californië, sector Polder, goed, ben ik over. Duidelijk. Ja, misschien wel... Eerst met de uitbinding uit en dan gaan we even een plekje zoeken aan de... Misschien wel leuk om even die hele grote boot te filmen. Ja, maar dat ga ik ook doen. Maar hij is nu nog heel ver weg en ik zie niet zo goed. Tenminste, je microfoon uitzetten. ik zie wel goed, maar het is een beetje... de zon staat verkeerd. Dus ik ga zo weer naar buiten. Want ik zie dat... hij wordt al weggetrokken, zie je dat? Ja, dus ik kan gewoon doorvaren. De loodsen die zijn helemaal aan het... van zijn plek aan het trekken. Ja. Ja, en het is echt heel erg lekker weer, echt serieus. Maar als je niet in het zonnetje staat, kan het een beetje fris zijn. Dus dan sta ik in de wind. Kijk. Dat. Doe het even zo, hè. Achter mij zie je dus dat hij gaat vertrekken.
loodsen die hebben hem op sleep. Dan moeten wij even rustig aan doen, maar volgens mij hebben we plek zat. Hij zit nog even een stukje verder. En je ziet wel dat hij hem nou op zijn plek trekt.